And it goes a little something like. Hallo allemaal, welkom terug op mijn kanaal. Hoe gaat het met jullie? Met mij gaat het goed, met CJ gaat het goed en met Greg gaat het ook goed. Goed zo dan? Hallo, hoe gaat het met jullie? Hebben jullie genoten van de vorige vlog? Vanavond post ik nog eentje en morgenochtend dan deze. Vandaag is zondag 12 december. Ik had geen tijd om zaterdag te posten, want boy, we hadden het zo druk en We waren ook laat. ja, en we waren ook zo laat thuis. Dat gaan jullie in deel 3 zien. We moesten nog uitpakken. Ja, alles en al. Liggen. En dan waren we ook een beetje KO. Ja. We zijn volgens mij bij kans 1 uur of half 2 naar bed gegaan. Dus ik hoop dat jullie dat begrepen. We zijn nu op straat. We zijn onderweg naar mijn moeder. We gaan CJ halen, want hij heeft daar geslapen. Dus dan, ja, stay tuned. Hi lieve mensen. Greg is nu gaat even aanmaken, want het is zo donker. Greg is nu even bij de winkel. Mijn moeder had me geappt, ze wilde brood. Dus ik ga dat even voor haar kopen. En een paar dingen voor huis moeten we nog kopen. Dus dat is direct even gaan halen. En ik zit momenteel in de auto. Guys, vandaag is zo een rainy day. Het heeft de hele dag geregend in Saramacca. Heeft het bij jullie ook geregend? In Saramacca wel. En ik heb vandaag gewoon huis opgeruimd. Want we waren niet thuis vrijdag op zaterdag. En dat heb ik gedaan. En dan heeft ik kleren gedraaid en kleren gewassen. Dus als het morgen zonnig is. Hé, mijn broer. Hij weet het zelf niet. Hij weet niet dat ik in de auto zit. Hij zal het wel zien in mijn vlog. En dat was mijn broer. Waar was ik? Oh ja, Greg heeft kleren gewassen. En morgen wanneer het zonnig is, ga ik kleren van de lijn halen en meteen vouwen. Zo is het beter toch? Want het was zo donker. Ja. Dat is zo een beetje hoor. Vandaag was nou niet echt een extra drukke dag. Het was normaal. Yes guys. Ik ben nu echt zo gemotiveerd. Echt gemotiveerd in bepaalde dingen. Dus het gaat stukken beter met me. En ja. Ik ben blij dat ik aan mezelf werk. En ik krijg zoveel motivations van de mensen heel dicht bij mij die me lief hebben en zo. Dus mijn leven gaat gewoon door. En ik ben zo proud of myself. Oeh, mijn phone lijkt zo dof. Hi guys. We gaan hi guys halen. We gaan hi guys halen. Ik heb dus dat broodje vandaag. Oh, oké. Maar ze heeft me ook niet gezegd wat ze wil. Fernandes of Rudis. Is niet erg. Ja, dat ligt aangemaakt. Ja, omdat het donker was. Dag hi guys! Dag hi guys! Dag hi guys! Hallo! Dag hi guys! Dag hi guys! Dag allemaal! Dag hi guys! Hier mama 5. Is mama Gers? Laat me! Laat me Gers man! Is mijn Gers! Dat is mijn baby! Alsjeblieft. Ja. Alsjeblieft. Dag baby. Dag baby. Dag hi guys. Alsjeblieft. Ja. Dag hi guys. Je hebt double chin man? Die met de E. Is F? Ja. Ja. Nou, dat heb je hoofdbassen. Kijk, zo. Echt. Tom na bibidyo. Tom na bibidyo.
Kijk, is dat gekookte ei? Oh! Stupid. Wie is het? Wie is het? Wie is het? Wie is het? Is hij wat hoor? Haal weg. Alleen als je slaapt met fokker. Vanavond knippen sa fokker. Ada talaga boy. What do you jumping on the bed? Wie is het hoor? Dapi pa. File. Ano? Bap ni mama ba? Ay ate Ella. Ano? Es pano baby. Oche. Oche. Ja. Wat ga je eten? Motia lazy eerst. Gebakken vis. Er is hier bami soep. En er is ook zouten met ei. Look at it, Prepa. Wat nog meer is er? Oh, en hier is die soep, guys. Is heet, ne? Oeh. Oh, dit moet Jules zeker zien. Want gisteren had hij toch zouten gegeten. Ga ik foto voor hem sturen. Ik ga bami met... Boy, met mijn linkerhand. Bami met... Zouten. Wat zei ze net? Bami. Zouten bami ga ik eten. Want ik kan geen keus maken. Ga ik even mijn ei schillen nu. Oeh, zie. Kom ik zo weer terug. Oké, ga ik nu... Ik heb mijn ei al geschild. Ja. Oh, sorry guys. Ik heb bak me gepeld. Oké. Soep zetten. Oeh. Hold it. Het is echt zout weer, ja. Ik hou zoveel van kippenpoot. Maar ja, bepaalde mensen eten dit niet, hè. Checker. Zo heet het. In Japanese. Engels dikke. Is het shaker. In het Engels is shaker. Kalau bosnya yang mau kita kecil dan ya. Pizza. Okay guys, that's it. Oeh, damn. So, masak kape preno. Guys, het lijkt gewoon op tomaat. Best. Ik voel het al op mijn tong. Als je moet get, people my bag. Bang, agad bang. Oh. Maar als ik zes niet pita. Ini apa kau? Ik ga nu eten. Mijn zoute bami soep. Hi, Baya. CJ help. Wat is gebeurd? Wat is gebeurd? Hij wil niet uit bad. Hij wil niet baden, maar hij wil ook niet uit bad. Het is echt een weer. Dat is de juiste gerecht voor zo'n regenachtige weer.
Aku baca 5 sen. Ba? Ah? Nee boy, is helemaal niet pittig. Pero ik was bang dat het pittig was. Kan je nog een beetje pieper voor me brengen? Als je komt aan deze kant. Boy, nu is zo te doen, Bob. Nee, ik wil dat straks uit. Nee, dadelijk spat het in mijn oog. Dan. Dat doet echt pijn als pieper in je oog spat. Oeh. Zo heerlijk, guys. Zouten allemaal. Hi guys. Hi guys. Vind je? Ik weet niet. Ik hoop het. Oh ja, ja. Nu pas ga ik eten als jij denkt. Het is nu pittig. Zomaar. Hij heeft dingen gegeten, boy. Zo net. Het is niet eten, ik heb geproefd. Maksalisi. Met gebakken vis. Zit lekker. Ik heb gemaakt. Ik heb nooit zouten gemaakt, hè? Ik heb hier lekker gewoon om mijn long. Ga nu eten. Kom ik zo terug bij jullie. Zie je vecht met zijn moeder. Oh, zijn oma. Gaat het weer? Daar gaat het weer. Wat ga je doen? Je bent kak. Huh? Ja, toch? Hé! Oma lang. Niet met dagje van ta oma. Hangers. Hoe gaat het? Hangers. Zeg, I'm I'm back. back. I'm back. I'm back. I'm I'm back. back. Hoe ga je zingen, Johnny? Zing nou. Zing nou, Tinky. Papa kom. Oh, papa kom. Ajo, hij is schuld, guys. Hij is schuld voor zijn vader. Wat heb je daar? Geef aan mama, liefje. Geef het aan mama. Nee, baby. Nee, je gaat straks drinken. Straks, hè? Waar is je doos? Je hebt het gegooid. Kijk, papa. Ga dan. Mama gaat ook weg, hoor. Kijk, papa heeft drinken. Ga drinken bij papa. Dat ding is gevaarlijk. Moet je een auto opruimen hebben? Hi, guys. Hi, guys. Hoe gaat het met jullie? We zijn al thuis. Ja, ongeveer een uur geleden. Of we zijn een uur voorbij. Ik had even geen tijd om te filmen. Want ik was even busy met mijn werk. Nu ben ik even bezig. Oh my god, wat film ik? Even bezig met ringlight op de klerenkast te zetten. Want CJ gaat eraan. So guys, ja, ik hoop dat jullie hebben genoten van deze vlog. En kijk CJ hier. CJ! JJ, kom je groeten? Zeg dag. Ja. Dag allemaal. Dag allemaal. Nee. Waarom? Nee. Waarom?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Good 1, job. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Good job. En in het Nederlands in... 1, 2, 6, Nee. In six, het Nederlands toch? 1, 5, 2... 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja. En hoe ga je in het Nederlands tellen? 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Vandaag heb je gezegd om in het Nederlands te tellen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Applausje. En hoe ga je zingen? Na, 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 na. Na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Mijn jongen is een clown. Mijn jongen is een clown. Clownie. Auw, auw, auw. Auw, mijn haren. Auw. So guys, voordat ik deze video beëindig, wil ik natuurlijk ook een shout-out doen. En deze shout-out gaat naar Nathan Raspan. Ik ga je naam hier plaatsen. Dankjewel voor het sharen. En dankjewel voor het kijken. En dankjewel voor je support. Ik hoop dat jullie van deze video hebben genoten. Let me know in de comments natuurlijk. Wat ik allemaal aan jullie wil zeggen is, don't forget to like, subscribe, comment, and also don't forget to hit the notification bell to get notified when I post another video. Tot de volgende keer. Daag!